Er waren eens drie kabouters. Ze woonden samen in een holletje onder een oude kastanje. Het was er heel gezellig. Er stond een zetel, een tiktakklok, een fornuisje om iets op te koken, een tafel en drie kleine stoeltjes. In de kamer ernaast stonden drie bedjes om in te slapen, zo groot als sigarenkistjes. En de nachtkastjes waren ongeveer zo groot als luciferdoosjes. Zij hadden ook een tuintje met paardenbloemen en madelieven en een cactus die prikte. Het grind in de paadjes was hagelwit en veel kleiner dan ander grind. De madelieven en de paardenbloemen waren ook veel kleiner dan gelijkwaard ter wereld. Ze hadden ook een kippenhok waar hele kleine kippen liepen. En die eieren die waren maar zo groot als kralen. Ze hadden ook krielkippen, maar de eieren die zij legden kon geen mens zien.